Welcome. This is the energy vibration lezing for the Maagd, Sun, Moon, and Rising sign. Het is de derde week in de maand van juli en ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun. Deze derde week begint van 15 tot en met 21. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en bedankt voor de positive energy vibration lezing. De center van je week have to do met beoordelen. En wanneer beoordelen komt op, beoordelen heeft te maken dat iemand gaat even it is niet so it says it is iemand, a child, een kind gaat even vertellen dat een oude man, een man dat is een ramleier of een weeskal, heeft dat kind mishandeld. Oké? Dus een kind gaat aan zijn ouders of aan de rector of aan iemand vertellen dat deze oude man kan opa, ik ken een oom, ik ken een buur, ik ken een lerares, maar ik ken een zwemmaster, een zwemlerares. Maar deze oude man heeft een kind mishandeld. Het kind gaat even vertellen. Beoordelen. Beoordelen is de breakthrough. Beoordelen is informatie dat gaat even uitkomen in deze week. Voor sommigen van jullie hebben in de probleem gekomen vanwege doordat deze oude man, 45 jaar en ouder, is een ramleier of een weeskal. Je moet een beslissing over deze man gaan maken. Betekent dat je gaat deze man opgeven voor wat daden dat hij heeft je laten lopen of wat daden heeft hij gedaan. Oké, dus dat is het centraal voor je lezen. Als we bekijken, jullie dames 45 jaar en ouder, daar komt een einde naar een zorgzame situatie wat je hebt meegespeeld voor some time. Dus een eind komt en je zorgen is nou naar de banden toe, maar je bent verdrietig hier over deze issue, want deze issue zal nooit zo terugkomen. Dus je hebt zwaar verdrietig over een issue dat is plaatsgenomen. En nu is de issue komt tot een eind, maar je bent best wel verdriet en het affecteert de dames. De 9 van Pentacles komt uit en de 9 van Pentacles is hier en het affecteert de mannen. Nou, deze energie van de 9 van Pentacles heeft mee te doen met de mannen 45 jaar en ouder en de rector zag iets wat je hebt gedaan en je moet terugbetalen heel veel geld en ik ken aan een van je cliënt of dat soort dingen, omdat de rector komt achter wat je heeft gedaan. De rector realiseert dat je heeft documentatie, informatie veranderd en jullie mannen 45 jaar en ouder moet best wel een vergoed aan een cliënt of aan iemand gaan doen, omdat die hebben achtergekomen. En ik ken vice versa dat een vergoeding wordt betaald aan u, als je bent 45 jaar en ouder, jullie mannen 45 jaar en ouder. Het kan zijn dat de vergoeding wordt betaald aan u. Of als je hebt een zaak, je gaat de vergoeding betalen aan je werkgever of werknemer voor een issue dat was plaatsgenomen. Nou, de crowning van de lezing is een vrouw 45 jaar en ouder en zij is een viskreef of scorpiontje. Nou, dat was een issue dat is gebeurd in het verleden. En wat gebeurt in het verleden was daar een ontreksituatie dat heeft je pijn gedaan. En het heeft mee te maken met een family issue. Dus deze vrouw zal opkomen als je moeder. Het zal opkomen als een andere vrouw. Het zal opkomen als issue dat je hebt mee te maken met een andere vrouw. Ik ken op de werkvloer, maar ik ken
het is meestal in je leven dat het is iets dat is gebeurd in deze tijdlijn, waar deze vrouw heeft jou onterecht pijn gedaan. En het heeft mee te maken met de family, omdat hier is de energy of the connection met de family. Maar je gaat dus loslaten en achter jou zetten en je gaat vooruit gaan kijken. Nou, we hebben de energie van conflict. En deze conflict is een langlopende conflict. En nu, eindelijk, deze conflict komt tot een eind. En een nieuwe start komt voor jullie. En deze nieuwe start is een zeer positieve nieuwe start, omdat je krijgt heel veel bericht hierover. En de berichten kan bericht om sorry te zeggen. Sommige van jullie, als je bent in een relatie, vriendschap, familie, gelegenheid, daar is een excuse wordt ongeboden aan jou voor iets dat is gebeurd. En het heeft mee te maken over leugens en bedriegens. En nu de waarheid is boven water, omdat je was gewoon in je rug gestoken. Ik ken door mensen dat je niks van af weten. Deze mensen hebben één verhaaltjes gehad en die run met de verhaaltjes en niet echt de waarheid op gaan zoeken. En nu, je krijgt bericht hierover dat mensen wil echt even connecten met jou in whatever manier. En ik ken, als je bent op zoek naar werk, je krijgt heel veel offers voor werk komt binnen. Nou, de energie voor jullie in deze week is dat we hebben onverwachte nieuws komt over geld. Dus onverwachte nieuws komt dat jullie gaat wat geld verdient of geld krijgen van wekens doordat sommige van jullie was had niet geweten dat geld was van je rekening of dat soort of ding die heb af te komen kan van je kaart dat je kaart was gecharged voor iets en dat soort of thing en het gaat best wel terugkomen. Now for the family, hier is een issue waar en informatie onverwachte informatie komt over een family issue. En eindelijk zie je de waarheid hierover. En onverwachte informatie gaat even uitkomen over de family issue. En je gaat de waarheid hierover zien. Sommige van jullie moet best wel een beslissing. De number 2 energies over beslissen. Er is heel veel beslissing dat moet gemaakt worden in deze week. Voor sommige van jullie is over geld is een new start met je financial stability. En hier zie ik een new start with your financial stability. En hier zie ik dat justice come in. En doordat waar de rechtvaardige, de onterecht is terechtgemaakt. En nu krijg je een bericht over je financiële situatie dat het wordt weten. En je gaat besluiten om te gaan verhuizen. En verhuizen kan komen op met verhuizen van woonplaats, verhuizen van baan, verhuizen van mensen, situatie en organisatie. Maar er moet een beslissing om een verhuizing te gaan doen. Dan celebration, vieren. Je gaat vieren van wekens dat je bent victorious over een situatie. And it was success. This is you fear over a success over an issue that is gebeurd. And this success come up for the dames 45 jaar en ouder. And wat gebeurt is dat deze mensen hebben succes gekregen van wekens een situatie en ze krijgen best wel een nieuwe start. Er is heel veel verdriet. Maar het is best de verdriet achter te laten van wekens dat je kan de dingen niet meer veranderen. Het is zoiets als het is. En we blijven niet hangen in dingen dat we kan niet veranderen. Dus de stability van je leven
is dat jullie moeten beslissingen gaan maken. En dan je gaat even veren dat je hebt deze beslissing gemaakt. De outside influences is dat sommige van jullie hebben een issue met een wat met een weeskind of een tweeling. Maar deze issue gaat best wel oplossen. En voor de rest, er is nieuws over onverwacht geld. Dat komt binnen van een wat met een weeskind of een tweeling. Omdat er was some leugens en deception. Dat heeft gespeeld. En dat was geld dat was weggelopen van jou. Van wekens doordat de mensen hebben geld niet gestoten. Of zegt dat ze hebben het gestoten. Maar er is real slechte influence in wat is gebeurd. Dus verwacht in de week, sommige van jullie dat is in de problemen gekomen, gaat deze man opgeven. Deze man is een ramlier of een weeskal. Je maakt de beslissing in deze week om deze man op te geven. Zodra jij kan uit de problemen komen. Omdat deze man heb je in een probleem gebracht en je gaat... je gaat deze persoon opgeven. Je gaat vertellen wat is gespeeld en wat is gebeurd. En je gaat vertellen de waarheid. Oké? De 3 van staven is hier als je outcomes energy voor sommige van jullie. En sommige van jullie gaat overkomt die energie van verdriet. Je gaat even overkomen de energie van verdriet. En dat is best wel goed. Dames en heren, ik wens jullie heel veel rijkdom en gezondheid en geluk. Namaste.